Welkom bij weer een aflevering van Daar gaat ze, in gesprek met ongewoon gewone IJmonders. Vandaag ga ik verder in gesprek met Loek Scholten. De vorige editie hebben we stilgestaan bij allerlei zaken die Loek in zijn leven heeft meegemaakt. En hij had ons zoveel te vertellen, dus we zijn doorgegaan op een aantal hele specifieke activiteiten die hij in de loop der jaren heeft georganiseerd. En dat doen we aan de hand van een aantal foto's. En we doen dit gesprek in Château Maquette, het huis van Heemskerk, zoals het ook zo mooi heet. En Loek, laten we ook met de eerste foto dan maar beginnen van Château Maquette. Ik zie hier een foto van 1979. Wat heb jij met Maquette? Hoeveel tijd heb ik? Ja, we zijn er eigenlijk aangekomen via Wim van Wijk van Smitsbeheer. Die wist dat wij interesse hadden destijds met een clubje mensen, wat het is afgehaakt. Toen belde hij me op dat het was te koop, of wij nog interesse hadden. Ik heb ja tegen gezegd, ik heb het weer in het clubje ingebracht, maar die waren dus niet thuis. Alleen Gerard Reis, mijn broer Niek en ik, dus de maatschap Scholten, Reis Scholten. We hadden toen ook kennen bestaat met z'n drieën. We zijn in overleg gegaan, maar toen moesten we wel vier relaties opgeven voordat ze met ons verder wilden praten, want ja, anders komt de hele wereld erop af. Dat was niet zo moeilijk, dat was dokter Hermans. Daar heb ik ooit eens een keer een actie voor gedaan voor het brandwondencentrum. Notaris Hoekstra, waar we de eerste akte ooit eens een keer gebaseerd hebben. Tony Wurst, de burgemeester van Beverwijk. En Wim Zolverda. Wim Zolverda was onderdirecteur transport en deed veel werk. Dat toen die vier namen tevoorschijn kwamen, toen had Nadorp geen, Nico Holzorg geen zin meer om dat verder na te trekken. Die ging nou zo goed. Maar het waren eigenlijk drie Beverwijkers in Heemskerk. Ja. Dat is wel opvallend. Ja. Jij maar goed, je hebt heel snel contact ook met Heemskerk gelegd. Ja, direct. Want we kochten het op vrijdag 21 september 1979 bij notaris Hoekstra met de familie Dijkhuizen. Daar was het van. Die hadden economisch eigendom. Want de jonker woonde hier nog met de barones. En toen hebben we dus die avond hebben we dus direct de burgemeester geïnformeerd vanaf de notaris dat we dus in bezit gekomen waren van Kasteel Maquette. Want je koopt het niet, je komt in bezit van. In bezit van, ja. Ja. Hij stelde het enorm op prijs, want ja, als je het thuis gaat vertellen tegen je vrouw, dan komt het bij de kinderen terecht, de kinderen bij oma en dan voor je weet heel Beverwijk het en is Heemskerk gepasseerd. Dus wij vonden het wel zo netjes. Dus het is gekocht, er zijn toen een drie partijen gesprek geweest. Met Boudewijn ten Haak en met burgemeester Kok. En toen kwam er al rap de eerste leugen eigenlijk van burgemeester Kok. Want het kwam in de krant te staan dat wij in bezit gekomen waren van Kasteel Maquette, Scholterij Scholten. En toen werd die burgemeester in de gemeenteraad gevraagd van, joh, wist je ervan? Toen zegt hij, ik heb het hele morgen net vernomen. Dat was donderdag, een week later soort. Hedenmorgen. En dat was de eerste leugen van Kok. Jammer hoor, want Kok was net de burgemeester van Zwiebertje, zo'n oude grijze eminentie. Dus toen was de eerste leugen. Nou, toen zijn we in gesprek gegaan en toen maakte de provincie al gauw bezwaar ook. Want wij wilden dat mocht niet. Dus we zijn toen in overleg gegaan met gedeputeerde Van Gelder. Die had ruimtelijke ordening. Het heette toen anders, ja, ruimtelijke ordening nog iets. En die was te laat voor zijn bezoek. Dus ze maakte excuses. Hij zegt, jongens, hij komt binnenlopen, gooit zijn jas over de stoel. Heel joviaal. Hij zegt, sorry dat ik te laat ben, dat is mijn geschuld. Ik heb eigenlijk helemaal geen excuus, zegt hij, want ik was altijd tegen de Noord-Zuidverbinding en nu heb ik het zelf ondervonden. Dus hij zegt, hebben jullie een bakkie gehad? Een bakkie, zei hij zo. Nee, nog niet. Nou, er zijn een kop koffie, willen jullie nog een kopje? Ja. Dus hij zegt, nou ja, wat jullie van plan zijn. Hij zegt, jullie willen dit, dat. Hoe je het wist, weet ik ook niet. Want wij wilden namelijk die overborst hier, wat nu naar de natuurschoonwet vrijkomt, wilden wij perceel uit gaan geven, bungalows. En dit verder in exploitatie. Hij zegt, ik moet jullie helaas teleurstellen. Hij zegt, ik zit hier 12 jaar strak. Hij zegt, er wordt 12 jaar vechten. Hij zegt, hoe oud zijn jullie nu en hoe oud zijn jullie dan? Hij zegt, denk er eens over na, wij willen graag in bezit komen van het landgoed. Buiten het kasteel. Ja. Dus ja, wij gingen onderweg gepraat met elkaar. Potverdorie, 12 jaar vechten, bestemming van wijzigingen. Hadden we helemaal geen zin in. Dus we hebben besloten om 58 hectare te verkopen van de 61. Dus we hielden 3 hectare met recht van weg.
wilde 3 hectare zelf het kasteel, omringd door de grachten, toegangsweg en de boerderij. Ja. Nou, hebben jullie voor dit kasteel ook een eigen wapen ontwikkeld? Ja. Dat hangt heel mooi. En daarin zie je 3 elementen. Cultuur. Ik noem het even de horeca. Lekker een wijntje en een hapje. En de conferenties. Ja. Dat was jullie idee om dat hier te gaan organiseren in de maquette. Ja. En ja. Heb je daar ook een paar voorbeelden van wat je zo al gedaan hebt in kijkend naar die 3 elementen? Ja, hadden dus alle accountantskantoren van Nederland, de grote jongens, die kwamen hier. Die elk jaar, dan hebben ze vergaderingen, maar de ene keer in Twente, de andere keer in Limburg, de andere keer in Noord-Holland. Ja, iets uitstekende locatie. Niet alleen de accountantskantoren, ook verzekeringsmaatschappijen en banken. En die hebben we hier allemaal gehad, ja. Ja, okay. En wacht, Beatrix is ook nog op bezoek geweest een keer. Beatrix. Er was een ander overlegorgaan. Ja, helemaal afgezet hoor. Met marechaussee, tanks overal. Ik weet niet, er was iets met het Europees Parlement hadden te maken. Daarnaast, naast maquette, heb je natuurlijk nog veel meer gedaan. Ik pak er willekeurig een aantal dingen uit, want het is haast te veel om op te noemen. Maar als ik noem Prins Carnaval. Maar kan ik niet even doorgaan met maquette? Nou, ik wil even de overstap maken naar Prins Carnaval. Ja. Daar ben je natuurlijk ook heel actief in geweest. Het hele carnavalsleven hier in de regio. Ja, ja, en zeker in Beverwijk. Ja, ik werd toen in 1976 werd ik gevraagd. 1976. Of ik Prins Carnaval wilde zijn. Nou ja, ik was zo oud, was ik 76, ik was 32. Daar heb ik ja tegen gezegd, ik wist niet wat het inhield. Maar ja, het was kroeg in, kroeg uit. En daar heb ik een wending aan gegeven. En bezoek bij het ziekenhuis, enfin, noem maar op, opening van winkels, opening van 50 jaar bestaan van de vleesmeesters. En dat bracht allemaal geld in het laadje en dan kon ik bepaalde activiteiten mee organiseren. Mm-hmm. Een van die activiteiten was de Nacht van de Prins. En dat was in de Slof, helemaal vol. En daar hebben we dus de Nacht van de Prins, hebben we daar dus gehouden met Willy Dobbe als gastvrouw. En haalden we 40.000 gulden haalden we op voor dokter Hermans, voor het brandwondencentrum, mm-hmm. die ik net genoemd heb. Ja. En er was 14.000 gulden kosten aan vooraf gegaan. Dus we hielden 26.000 gulden netto over om over te dragen aan dokter Hermans. Ja. In die tijd grote bedragen? Heel groot. Probeer het. Nu lukt het je ook niet meer. Nee. Gulden, hè. Maar goed, ja, in die tijd was het. Maar ja, ik had de middelen om het grootste aan te pakken. Ja. Dus 14.000 gulden kosten maken en dan maar afwachten. Ja. Maar het was wel leuk, want Jan de Boer. Die bracht een ponypaard in de Amerikaanse veiling. Dat was of tijd of geld. Ja. Wat hij opbracht was het eerst stoppen. En verdorie, de tijd was om en mijn broer die had het laatste bod gedaan. Dat kon hij niet maken. Nee. Dus hij zegt, potverdorie, achter die coulissen. Nee. Ik zei, teruggeven, maar dat hoorde hij niet. Maar hij was zelfs verwijs mijn broer en ik om dat te doen. Heb je ook gedaan, hij zette hem weer in voor de loterij. En toen komt Jan de Boer zelf naar voren, junior. En die zegt, ja... Dames en heren, het is niet één pony, het zijn er 2, want hij is drachtig. Nou, toen heb Martin Schoot hem gekocht. Toen bracht het toch met elkaar zo'n bruto 40.000 op en 26.000 netto. Ja. Nou zei je net even in een tussenzin, ik kon het doen. Dat klopt, maar er zijn ook heel veel mensen die het ook kunnen doen, omdat ze over voldoende middelen beschikken, maar het niet doen. Wat is nou... voor jou de drive om het dan toch te doen? Ja, ik heb de andere kant meegemaakt. Thuis waren we ook niet zo bijzonder rijk. Mijn vader en moeder die hadden het niet zo makkelijk. Met 8 kinderen, met z'n 10. Ook nog 4 chauffeurs over huis. Die ook s'avonds terugkwamen. Dus mijn moeder om 10 uur s'avonds nog eens een keer een uitsmijter te bakken. Ik heb ze zien huilen, ze kwamen soms niet rond. Ja, dan kijk je toch, Ja, van huis uit eigenlijk. We hebben een rijke bagage meegekregen van huis. Daar zijn we onze ouders enorm dankbaar voor. Ja. We hebben Prins Carnaval. De harddraverij is ook eigenlijk, noem ik maar even, een kindje tussen aanhalingstekens waar jij je erg druk om hebt gemaakt. Ik heb hier ook twee hele mooie foto's van de harddraverij. Eén van een paard, volgens mij ook in het Kennemer Theater. In de Slof. De Kennemer Theater. En hier een foto van de harddraverij zelf. Wat was jouw band met de harddraverij?
Ja, mijn vader, die enige hobby die hij had en die ik eigenlijk kon veroorloven, was korte baan en lange baan. Dus ging in Hilversum. En daar was hij zo enthousiast van. En toen bestonden wij ongeveer 12,5 jaar. En ik was prins carnaval, weer terugkomen daarop. En ik denk, ik moet wat doen. Dus ik werd voor de tweede keer werd ik gekozen als prins carnaval. Het eerste jaar was 77, het tweede jaar was 78. 1978, ja. En toen had ik het ludieke idee om met het paard van Dekker, zo Fries, het toneel op te gaan. Dus met die wisseling van de prins. Dus ik was in een zwarte smoking ging ik af, door Hans Kazan. Ja. En in witte smoking kwam ik erop, op de zulking, met die Fries. Dus ik heb met Dekker afgesproken. Dat hij de hele dag had die muziek in de box gehad, dat paard dus zoals gewend. Ja. En voor een flesje never, voor een flesje never deed je dat. Een geweldige man, een geweldige man. Ja. Dus toen was ik, en toen heb ik aangekondigd, omdat burgemeester Hubers, Ton, die was in Zandpoort geweest in 1977. En die was een burgemeester en die vond het wel, met Jan Leeuwen, die vond het wel zo mooi, dat korte baan in Zandpoort. Hij zegt, jemers, waarom kan dat niet in Beverwijk? Hebben we dat ook? Ja, zegt Jan, dat hebben we wel gehad in Beverwijk, maar dat mag niet meer. Mag niet meer, zegt hij, nee. Het was toen een provinciale weg in 1958, 57. En de provincie had verboden, het mocht niet afgesloten worden. Hij zei, nou, ik doe er alles aan, het is nu een gemeentelijke weg. Ik doe er alles aan, als iemand geld op tafel wil leggen om die baan terug te halen naar de Beverwijk, vergunningverlening. En dat lees ik in de krant. Ik denk, dat is mooi, we bestaan 12,5 jaar, ik word het voor de tweede keer prins. Dan schenk ik de burgerij of de inwoners van Beverwijk en omstreken. Ik niet, mijn broer. Ja. Want het is maar Loek Scholte, maar het is Piet, Niek, Loek, Harry, Ben en Leo. Want ik ben het er wel, maar de jongens doen het werk, hè? Ja. En ik geef de leiding, maar de jongens doen het werk, hoor. Dus, jullie doen het samen? We doen het samen, ja. Daarom. Dus, toen op een ludieke manier hebben we dus die Fries op het toneel laten verschijnen. En dat aangeboden Harry Troost destijds. Zo is dus eigenlijk de harddraverij weer teruggekomen in Beverwijk. En met heel veel plezier, want mensen hebben daar ongelooflijk veel plezier aan beleefd. Trouwens, even compliment. Ja, wacht even. Ja. Ik heb nog iets. Want het was niet zomaar. Want Hubers, die kon het wel. Die heeft zijn eigen enorm ingezet, hoor. Dat is onze beschermheer ook. En dus wij richten een stichting op, of een vereniging op. Dus we gingen verzoek indienen bij de Draf en Rensport in Den Haag. En we kregen een hulprekest. Dat was in 1978. Ik kreeg een hulprekest. Want er waren 18 banen destijds, vaste banen, waarvan 16 vast en 2 wisselend. Mm-hmm. Dus als er iets bijzonders was in Rotterdam of zo, de opening van de Koopgoot, dan vroegen ze dat en kregen ze die. En wij kregen hem niet aangeboden. Verdorie. Toen zijn we erachter gekomen dat er was nog een vereniging. De vereniging was nog steeds, maar slapende. Okay. En dat was Jan Berg, een geweldig kind, geweldige kerel. En Jan Berg had tegen zijn broer gezegd, niet toekennen, want ze passeren me, maar wisten wij niet. Ze passeren me, zijn ze naar bedonderd, niet toekennen, want zijn broer Kees Berg was weer de voorzitter van de landelijke organisatie. Oh, okay. Zo dus, lopen de lijntjes dus allemaal. Ja, dus toen kwamen we erachter dat Jan Berg nog bestond met 500 gulden in kas. En hij had nog één lid, ook één donateur, dat was Brown. Die woonde op de Breester vroeger, in een woning waar Veldhuizen zit, in die sportwinkel. Toen hebben we benaderd Jan en het was goed. En toen maar, in die tussentijd, hadden we dat geld, want ik had 10.000 gulden, hadden we gedoneerd. Dus toen hebben we in 1979 de ringsteken naar Beverwijk gehaald, om Tom en paarden de Breester te hebben. Ja. En in 1980 kregen we toestemming, maar toen was er geld tekort, er moesten weer 10.000 bij. Maar zo is als het ware de harddraverij weer opnieuw geboren geworden, om het zo maar even te zeggen. Sport, harddraverij is sport, maar ik heb hier ook nog een andere sport waar jij erg in geïnteresseerd was. En dan praat ik over Telstar. Ja. Die heb jij ook een aantal jaren in ieder geval gesponsord. Althans niet jij, maar jouw bedrijf, Nilo, heeft zich ingezet voor Telstar. En niet te vergeten met ook nog een hele beroemde speler die op een gegeven moment aanwezig was bij de ondertekening van het contract. Ja. Neem ons eens mee. Ja. Ik werd op een gegeven moment gebeld. Ik was op bezoek bij Jan Lakenman, Jan van Verkuijkweg.
Toen belde Rien Meijer me op. En Rien zegt, Loek, we hebben een probleem. Ik zeg, oh, en ik was bij Jan thuis. Hij zegt, het is, hij zegt, we hebben 50.000 euro gulden nodig. Hij zegt, zou Niel het kunnen sponsoren? Ik zeg, waarvoor? Hij zegt, nou, Telstar, die heeft zijn begroting hier rond en waarschijnlijk wordt zijn vergunning ingetrokken, licentie ingetrokken. Hij zegt, dus we zijn op zoek naar 50.000 gulden. Ik zeg, joh, dat krijg ik niet voor elkaar bij mijn broer. Ik zeg, die heeft liever 10 kleine sportverenigingen van 5.000 als 50.000 in één. Ik zeg, maar waarom doen we het niet zoals AZ? Was ik ook lid van de vriendenclub. Hij zegt, hoe is dat zo? Hoe werkt dat dan? Ik zeg, nou, dus ik lachte hem uit. Hij zegt, verdorie, kunnen we vanavond niet bij elkaar komen? Zorg ik dat Dries Wassenburg er is en mijn zoon en de notaris. Gaan we, dus we hebben die avond hebben we dus meteen een vereniging opgericht. De Vrienden van Telstar. En toen was die 50.000 binnen. Oké. Okay. Ja, door met z'n vieren te praten. Ja. Mocht je nog geen reclame maken, dus Klaas Ruda was notaris. Die mocht geen reclame maken en die stond op het bord als ener notaris ter standplaats Velsen. Maar dat was alleen notaris, dus ja, ja. Dat was klaar. Dat kon niet missen. Nou, toen was die licentie die werd verleend. Ze hebben gespeeld. En het jaar erop hadden ze geen shirtsponsor. Oké. Wat verdorie, wat doen we nou? En we hadden de ene keer vergadering in Amuiden, de andere keer in Beverwijk het Gildenhuis. Dus Beverwijkse ondernemers en Amuiden ondernemers. En we zitten er vooraf en jemers, hoe gaan we ze nou vertellen? Nou, zo weet je wat, ik doe het dit jaar, zonder medeweten van mijn broer Niek. Maar die vond het achteraf goed hoor. Ja. Dus toen hebben wij dus in die vergadering meegedeeld dat Niel als shirt zonder zou zijn. En wat gebeurt er? Daar komt José Ronaldo de Lima, die woont de Braziliaanse voetballer. Mm-hmm. Die heeft zich eigenlijk aangemeld bij Ajax. En Telstar was een satellietclub van Ajax. En Ajax mocht toen maar twee buitenlandse spelers hebben in plaats. En die was de derde. Dus ik denk, weet je wat? Hup, naar Telstar toe. Ja. Vandaar dus dat contract wat ik getekend heb toen met Cruijff. Ja, want er stond, ik wou net zeggen, want er staat een heel bekend iemand op de foto, ook Johan Cruijff. Johan Cruijff, ja, hier staat hij. Ja. Ja, toen heb ik het contract getekend met Telstar. Ja. Voor José Ronaldo de Lima, voor de... Maar die is een jaar geweest, die is ja, een geweldige speler. 29 minuten reclame op televisie had. Nee, dat was goed. Dat was erg goed. Ja. Cor van der Hart staat erop. Ja. Maar naast Johan heb je ook nog de nodige andere beroemde mensen ontmoet. Ik noem er een paar. Ik heb je gehoord en gezien met Julie Bessie, met Paul Enka. Ja. En niet te vergeten, en daar heb ik ook een foto van, zie ik jou hier handen schudden met Bill Clinton. Ja, dat klopt. Het is nou niet iemand die je dagelijks tegenkomt en dan even de hand schudt. Hoe is dat gekomen? Nou, hij was... In 2000 was hij in Scheveningen, was hij in Nederland. Het jaar 2000. En Harry Mens, die zocht... Die heeft mij gebeld en zegt, joh, Bill Clinton komt naar Nederland. In het Crown Plaza Hotel. We zitten daar met 32 mensen aan tafel, aan de dis, aan de lunch. Wil je ook komen? Hij nodigde me uit. Nou, dat is prima. Dus ik ben met mijn vrouw erheen gegaan. Met 32 mensen zaten er vier tafels. En toen heb ik hem ontmoet. Dus de eerste kennismaking vooraf. En later zat hij bij ons aan tafel met het hoofdgerecht eigenlijk. Want we hadden voorgerecht, tussengerecht, hoofdgerecht en dessert. Als je nou ook ziet hoe de man zit te eten. Zit gewoon met zo. Dat had er weinig geleerd thuis. Hij zit gewoon te prikken. Lekkere dingen eruit in. En een colaatje erbij. Nou. Geen wijnje, een cola. Ja. Nou, hij had vanmiddag nog een lezing hoor. Zodoende. Ja, dat gebeurde gewoon. Ja, dat gebeurde. Leuk. Hey, maar even los van al die belangrijke mensen. En dan ga ik even naar een heel bazaal iets. En dan ga ik terug naar Beverwijk. En dan kom ik bij de opvang van de Oekraïners terecht. Weer een heel ander iets. En ook daar heb je je voor ingezet. Waarom? Ja, nou, ik was lid van de Lions Club, want ook die activiteiten deden we ook met de Lions Club samen. Ja. Dus die had ik altijd achter de hand. Hè. Ik had misschien wel ideeën en initiatieven, maar... En toen is 24 februari 2022 viel Rusland-Oekraïne binnen. En toen zei ik tegen mevrouw, verdorie. Oh, ik was lid van de Lions Club en wij hadden kinderen... Jeugduitwisseling hadden we kinderen uit Turkije gehad, uit Italië, Canada, Denemarken, Italië heb ik genoemd. En
en uit Oekraïne. Dus dat was Natasja Nozag, meisje van 17, 18, 17 jaar, die kinderen, jeugduitwisseling. Dat ik ze tegen Mark, ik zei, stel je nou voor dat Natasja, inmiddels een vrouw van 40, die voor de deur staat, met twee kinderen, wat doen we? Ze zei, nee toch. Ja, ik zei, wat doen we dan? Terugsturen? Nee, dat kon niet. Toen zei ze, Loek, dat pand van Marlo, daar staat toch leeg aan de Zuiderkade? Ik zei, ja. Ze zei, is dat niks voor de opvang? Dus ik heb meteen Martijn Smit gebeld. Ja, ik heb hem 3 keer moeten bellen, maar goed. En op een gegeven moment is afdeling welzijn erbij gekomen en heeft het opgezet. Dus de gemeente heeft units gehuurd bij Buco. Ja. En ik heb het verder ingericht met medewerking van heel veel Beverwijkers, IJmonders. Dus wat dat dan gaat, dus tafel, stoelen, biljart, sjoeltafel, basketbal, van alles. Wat we gehad hebben van de bewoners. Hm. Dus en met Lions Club ook banken gehad. Ja. Ja, want wat je net zelf ook zegt, hè, jij bent wel degene die misschien daarvoor staat en het initiatief neemt, maar je kan het niet doen zonder de steun van heel veel andere vrijwilligers en organisaties. Ja, heel veel. Ja, die verdienen eigenlijk veel meer waardering als dat ik. Want ik trek de portemonnee en dat is het. Mm-hmm. Nou, ik organiseer dan, maar die vrijwilligers, daar moet je heel veel, die zijn we heel veel dank voor schuldig. Oké, nou ik denk het goed om en dat ook even te benadrukken, hè? Ja, absoluut. Wie ben je alleen? Nee. Ik ben helemaal niks. Nee, klopt. Ja, goed. En je hebt zelf de Sinterklaas ook laten komen. Ja, zie je. Met kerstballen erachter. Met kerstballen erachter. Dus, Nou, we hadden een gezinskamer eigenlijk op de begane grond van 400 vierkante meter. Daar heb ik dan een kunstgras neergelegd. En daar alle spellen op gezet. Hm. Springkussen. Hm. En met Sinterklaas hebben ze schoenen neer mogen zetten. Nou, daar wisten ze gauw 2 schoenen tegelijk, hoor. Dus ik had ze borstpen gegeven en dus allemaal een cadeautje erin, een chocoladeletter. En toen later hebben we echt officieel op 5 december hebben we Sinterklaas gevierd. Hm. Ook met een echte Sinterklaas en de Zwarte Piet. Hm. En de kerstman laten komen met Elvis. Hm. En met de Pasen hebben we dus de Pasa's met kleine kuikentjes laten komen. En bij de Halenwijn was dat, want toen waren ze bij ons al weg. Ja. Toen heb ik het afgesloten eigenlijk. Nee, ik heb, man, je wordt er zo rijk van. Ja, ja. Als je die kinderen ziet, het was een Lydia. Lydia was, er kwamen 2 bussen aan bij ons op de Zuiderkade. Lydia was een vrouwtje van toen 84 was ze. Krom, met een stokkie, net als die vrouwtjes die in die puinhopen lopen. En verdorie, nou, toen schoot ik vol, hoor. Ja. Toen schoot ik vol. We hebben er een rollator later gegeven, dat is niet te geloven. Ja. Een rollator gegeven. Ik kom er elke dag tegen. Nou, elke dag loopt ze de Breestraat, of bij ons op de Zuiderkade, of Park Schijbeek gaat ze heen. Ja. Park Schijbeek. Lippengezift, rechtop. Nou, man, je hebt ze gewoon zien. Maar het geeft je heel veel voldoening dat je dat soort dingen kan doen. Alles. Maar goed, je noemt nu een oudere dame, maar je hebt ook heel veel, wat schrijf je, of zeg je net hier al, voor kinderen gedaan. Maar ik kan ook nog even hier het Circus Marlo noemen, waarmee je met name voor honderden kinderen... 4200. Hoeveel? 4200. 4200 kinderen een circus hebt georganiseerd. Ja. Met 700 begeleiders, hè? Ja, kan je nagaan. Ja. 29 autobussen. Ja, het moet toch maar, wel even... Het moet toch iemand zijn die daar het initiatief voor neemt en dat het dan ook gebeurt. En daar ben jij de motor achter. De motor, maar het werk doen mijn broers. Ja. Werk en andere vrijwilligers, hoor. Want dat doe je niet in je eentje. Nou, de burgemeester. Oh, dat vond ze fantastisch. 700 jaar stadsrechten. Dus Magda Berendsen, de burgemeester, zegt, Loek, ik open, als jij dat doet, dan open ik met bovenop de olifant. Ik zit er staat met, hè. Nou, toen die olifant er was, ze zegt, moet het nou? Ja, Magda, moet het nou? Nou, ik heb haar clementie gegeven, dus dat ging niet door. Het ging niet door. Dat ging niet door. Maar 4 voorstellingen, propje vol. Ja. Hartstikke mooi. Nou, dat is zo mooi. Ja. En toen allemaal IJsie. Want ik heb die autobus had ik besteld. Want ja, die kinderen was over. Caroline Kaart. Nee, hoe heet ze? Kaart. Corrie. Der Man. Ja. Die was over. Ton Kaart. Ton. Die heeft enorm veel gedaan. Want die hebben het allemaal georganiseerd onder die scholen. Ja. Die werden allemaal afgehaald met de autobus. Want ja, je moet er niet aan denken dat die peuters van 3, 4 jaar de straat oversteken.
Nou, ik denk, weet je wat, vroeger was het een tractatie, allemaal ijsje. Als de voorstelling afgelopen is, nou, dat was bij de eerste bus was het al gauw afgelopen, het ijsje. Die kregen ze pas op school, want ze hadden allemaal die handjes overal. Ja, prachtig. Maar het is genieten, het is echt genieten. En als je nou zo terugkijkt, want ik denk dat we nog heel veel voorbeelden kunnen noemen. Hè. Ik noem KDO, de toneelvereniging. Oh. Ik noem Drum en de Zwervers, die je naar Nijmegen laat gaan om daar de Beverwijkse Vierdaagse Wandelaars in te halen. Die sponsoren ik ook met instrumenten. Daarom, dus er valt nog zoveel te vertellen. Maar je kan in ieder geval terugkijken op dit moment al. Hè. Je wordt dit jaar 80 op een fantastische mooie carrière, waarbij je naast je bedrijf ook heel veel heb gedaan voor de samenleving. Ik hoop dat we nog heel veel jaren van jou ook in de toekomst mogen genieten en van jouw activiteiten. En ik wil je ontzettend bedanken voor dit interview en ik noem het toch even kleine kijkje wat je ons hebt gegeven in jouw ongelooflijk brede activiteiten. Is zoveel. En ik wil niet alleen Loek bedanken voor dit gesprek en het vorige gesprek, maar zeker ook de mensen van Chateau Maquette die ons ontvangen hebben in dit ontzettend mooie kasteel. En ik hoop dat we nog lang kunnen genieten ook van het Huis van Heemskerk.